Okay. Hallo dames en heren, welkom weer in een gloednieuwe video samen met Noël Sambrink, waarin we gaan reageren op Distrack. Met een disco. Hello, hello, can you hear me? Jullie dachten dat het klaar was, Harmen Frodo. Frodo is terug. Jij zit hier eronder, denk ik? Ja. Oké. Maar ik kan door jouw dingen heel veel niet meer. Het is allemaal relevant. Je zit al 5 jaar op dezelfde school, maar ben je daar beland? Jij bent echt niet interessant, je volledige wist wel de naderhand. Vriend en district maak duurt wel eventjes. Vraag het kanting eindelijk zijn leventje. Zonder hoeken. Jij hebt weer echt niks te zoeken en ik zoek jou op in alle hoeken. De edits. Ja, dit is wel de eerste die een beetje fatsoenlijk zijn. Dit is, want de rest is allemaal kut. Jullie vinden naar alles. Ja. Ga je eraan op korte termijn. Elke kennis is pijn. Jij hebt er geen, dat is fijn. Ik zou er geen doekjes om winnen. Dat is zo super. Ja, dat zou niet samen zijn. Op Instaman ben jij niet te vinden. In de brugplaats vond ik je stoer. Samen gingen we op brugplaatsstoer. Probeer je dat te komen, voetje van de tour. Ik kom er al aan en zet je op. Heel veel kijken waar ik niet als je doet is. Je dis me gewoon helemaal niet. Jawel, ik zeg ergens. No, wat Sambrink, ik zie jullie. Zo. Dat is gewoon het einde. Ik noem je een ader. Lift nou, pelater. Te veel gedronken, al snel in kater. Want hij drinkt veel. Ja, heel veel. Ook klant in games, dat is nu al klaar. Beloofd in een Discord al meer dan een jaar. 1000 abonnees is nog maar een meter. Zelfs Ruben Jetter, ja, die is nog beter. Zit hij wel op school? Het leven dat je moet weten, nu is het klaar. Al tijden op YouTube gids coach, dat is jouw maar. En dan nog even kort over Lucas Carroll. Je achternaam geheim, voor je dan een ster. Klant in games blijft super naar. Davy Man, we zijn alweer klaar. Aan het begin was je Peter zo groot als een kei. En nu ben je kleiner, zo spijner dan mij. Je best bekeken video, die was met mij. Ik geef het wel toe, je bent origineel. Vergeleken met EGS ben jij essentieel. Een jaar later leverde het views. Het is een jaar later en dat is niks nieuws. Godgrond dan, Minecraft spelen voor de hier, no, wat Sambrink, ik zie je wel soon. Oh! Nou, dat was spannend. Heb je deze ooit gezien? Die is heel kut. Wat is dit, een Let It Go parody? Ja, maar dan multi-language, dus die is op zich wel top. Hier. Oh, ik ben met thuis. Hier. Deze heb ik niet gezien. Oh, dit is geweldig. Dit is echt top content. Dit is multi-language, dus ik zing elke zin in een andere taal. Oké. Okay. The snow clothes wide on the mountain. Tonight not a footprint to be seen. Een rejon de solitude. Me place là pour toujours. Der winter hult zo wie der storm kan stift in hier. Het werd mij te veel bemesten. Ik weet maar, is dit ook een leuze? Het is bij Schuilenberg, toch? Klopt. Nice. Bij jij aan tafel zien, like Hanchen. Zo tja, nu ja, dan niet en zon. Is hij in Genting, van u aan go. Hallo, verstoor. Is het Deens? Dit is Zweeds. Oh, ja. Harino, mama no. Sikat ha, mis Runo, yo. Libre soir, libre soir, libertad sin vueltra, viskin vrij, na ten kest min stak, je ons als orkaan. Excuse na ule de ule. Hij is leuk, hè? Distancia qui pequeno todo es. Ile porke dominaven, per sempre hom fugit. Non en divette un vertu, e non da fermero ma pu. Namendalo ja nulo de, sahande. Ik heb zo'n voice crack net. Saie krij, saie krij, na krilima vetre sam. Si si si, Shansagon, mon jou tien, bayago. Wat is dat? Spreek ze in Cantonia. Estuke, e foufis, harfen a tempestad. Kusaka buat ide petsalure. Wat vlani memoro ilonu uza divnida. Ook sam kristaller sta en tanske ganske klaar. Trette buda an nami loto plen. La denga,
Jetzt kannst du die Sonne, blöd auch mal, lux und renn, deck die mal hin mit Je suis là, comme les rêves. En de storm raast door. De vrieskou, daar zat ik toch al niet mee. Heb je het Nederlands al gehad? Twee keer, Vlaams en Nederlands. Oh, ja, ook. Dan gaan we helemaal even naar het begin, de payback. Oh god, hier komt ie. Heel goed was dat. Heel goed. Heel goed. Hoe hoog mijn stem daar ook was, is niet te doen. Dat jij mij uit moet dagen, prima. Wat ben je hier ook aan het doen? Een stok aan het weggooien. En sowieso, ik vond het toen cool om die tekst zo omhoog te laten gaan. Terwijl tegenwoordig doe ik hem gewoon in een ondertitel. Dat is veel zakelijker. Ja. Vroeger dacht ik dat we vrienden waren. Maar je skipt me, dus ik zal dit flesje klaar. Ik ben er vrij. Hey Noah, look je mij uit de tent. Dat jij zegt, payback is bij mij al bekend. Maar al je praatjes, die vullen geen gaatjes. Je speelt in een circus en verloor de regie. Dus vroeger had ik vertrouwen en nu valt dat berouwen. Wat zat je te zeuren, je ziet al geen kleuren. Ga je mijn blind namen. Je bent geen geniet, denk aan mijn podium. Je zat weer te zeuren over copyright. Maar een liedje als dit, dat wordt niet gestrijkt. Dat was toch over dat ik iets van zei, je moet niet S6 gebruiken. Want als je iets anders gebruikt, dan kan je een strijken. En toen zei ik, je zat weer te zeuren over copyright. Maar een liedje als dit, dat wordt niet gestrijkt. Ja, logisch natuurlijk. Ja. Ik keek gisteren naar je kanaal, maar je kijkers zijn niet loyaal. 24.000 views in totaal. Maar 22.000 op eentje, dat is niet egaal. Want jij zegt, payback is bij mij al bekend. Maar al je praatjes, die vullen geen gaatjes. Je speelt in het circus en verloor de regie. Dus vroeger had ik vertrouwen en dat valt te berouwen. Wat zat je te zeuren, je ziet al geen kleur. Ik loop de school weer in en kijk je aan. Tijd voor jou om weg te gaan. Je doet niets anders dan eten, maar leren verdoetsen, dan ben je vergeten. Oh. Ga terug naar dat spel, maar zeg ik iets, reageer dan niet fel. Maar voordat ik me te veel met jou bemoei, zeg ik de groeten en doei. Oh ja, toen riep ik nog Noah, ben je daar? Oh ja. Oh! Ik moet dit heel even van de oplader leggen. Heb je oplader mee? Ja, tuurlijk. Altijd voorbereid. Ja. Of maak jij de kijkers even? Oké, hallo. Ik ga reageren op de volgende diss-track. Nee, dit is de YouTube verhaal. Ik moet wel naar mijn diss-track. Deze was mooi hè, de reactie. Mensen kijken mijn fits, wat ben je voor fans? Je bent de gamer die iedereen kent. Ik zou je zeggen, ik ben geen bedrieger. Ik ben gelopen en jij bent hier. Laat de vrienden samen, want het maakt geleden. Je weet ook dat het dankzij mij mensen naar je kijken. Waar kan die erin? Dit is het begin, je bent niet meer goed. Laat je uit voor een gevecht, maar dan wel voor goed. Je bent goed in Fortnite, zie je dat echt? Zelfs jongens als ik zien je als slecht. Zogenaamd goed in het Fortnite leven, zeur niet, je kijkers zijn zeep. Ik maak je zelfs zonder schelden kapot. Hey allemaal, daar ben ik weer. Ik maakte een diss-track de enige keer. Tenminste, dat dacht ik van tevoren. Maar wat ik je nu vertel, moet je mij bij de oren horen. Noah deed zich slim voor en deed niet aan reageren. Dus nu ben ik terug om het tij weer te keren. We Noah, hier. Je vindt jezelf... We reageren. Jij reageerde niet. Twee jaar later. Er zat maar 24 dagen tussen. En in die 24 dagen heb jij niet gereageerd. Nee. En welk cijfer gaf je trouwens de eerste diss-track? 4? Dit is het begin. Dit is de kom-in. Realistisch zijn. Ja, samen kunnen we verder komen. Maar deze is wel beter. Een 6? Ja, deze is wel een ruime 6. 14 kills in een potje, dat had ik niet gedaan. Ik keek naar je toe, keek op je neer. Ik stop deze speech voor deze engels. Eerst moet je natuurlijk nog deze zien. Dat is jouw eigen liedje. Dat is mijn eigen liedje? Ja. Klik maar aan. Dit is de M. Zet van Skyfall. Er zit geen geweldig liedje. Dan krijg je even volgens mijn geld. Staat in het spiegelnummer niet uit. Stond niet in het spiegelnummer. Dit is de M. Dat ging ook helemaal fout. Want we wouden het op zijn kop filmen. En dat ik dan zei, dit is de W. Oh nee, en dan draaiden we op de M. En het ging helemaal fout. Dit is dom, hoor. Dit is toch content? Ik weet dus ook niet wat ik in augustus 2018 deed, hè? Dit
Okay, waar was dit? Dat was in België. Ja, dit was in Terugweg naar Muur. Oh ja, ging wel langs dat ding. Wat is dit voor intro? Like, nice. Even niet naar school, dat is stom. En hier mijn eerste echt een beetje normale diss track, die echt gewoon geëdit was. Als het goed is, ja, dit is allemaal goed. Diss track nummer 2, what the fuck, supergoed. Hier, deze vond ik wel leuk. Het is zonnebril. Fakanoa, daar ben ik weer. 1 jaar later, dat is deze keer. Duizenden fans die vroegen om meer. Elke dag in de comments wanneer komt Dinoa weer. Hij noemt zich een heer, maar ik hou je neer. Toch weer op keer kijkt hij op me neer. Als je echt zo stoer bent om te praten, deel dan ook je resultaten. Is het YouTube echt wel waard om die comments hier te laten? Hey, dit was gewoon geïnspireerd dat jij onder haten op zei. Mijn serie haten op, daaronder zei je. Oh ja, haten op de volgende aflevering wordt reageren op deze video. Wat een kut video. En daarom ging ik toen deze diss track maken. Wat? Wacht. Hé? Ik had een serie, die heet Haten op. En in Haten op ging ik reageren op hele oude video's van mij. En ging ik zeggen, oh wat kut. En toen zei jij dus, onder een van die video's, zei jij... Haten op volgende aflevering wordt haten op deze video. Wat een kut video. En daarom zeg ik, waarom moet je onder mijn haatserie haten? Zal ik wel laten. Jij denkt dat je stoer bent, maar bent alleen zonder je maten. Niemand luistert naar je verhalen voor dikker over praat. Dus vertel me, kleine Noah, waarom ben je hier zo kwaad? Ik steek uren in de vlog waar je altijd over praat. Nou, alles toch niet dankbaar. Dat is alle haat. Gedraag hem zoals jij. Ja, dat noem ik echt verraad. Noemt zich stoer, toch is hij 15 dat zo iemand echt bestaat. Opdracht en kopiëren, dat is zeker. Ik doe nooit aan plagiaat. Ja, jij doet altijd. Hij doet HAVO inderdaad. Vindt zichzelf de slimste, wordt snel kwaad. Is het Limburgs of in Vlaams? Niemand die dat toch verstaat. Ga maar stelen. Werkloos inderdaad. Ik werkte bij New York Pizza. Niet bij Domino's. Mensen bij de Domino's worden onderbetaald. Jij werkt toch bij Domino's? Nee, New York Pizza. Er was altijd zo iemand die zei... ik bestel nooit bij Domino's, want dan heb je die kans dat die kut nou aankomt bezorgen. Ja, wie heeft dat wil zeggen? Ja, weet ik dus niet. Mijn naam komt niet aan deze lijn. Jij bent de beste. Ik werkte bij New York Pizza. In alleen maar falen. Jij in mijn vlog, dat is even balen. Wow. Dit is een sick beeld. Dat is iets disco. Dat weer vertalen. Leven zonder jou, dat zijn de idealen. Ik dacht dat we vrienden waren. Waarom moet ik dit klusje nu weer klaren? Er is nog één ding over, dat zal ik nu verklaren. Bijna vergeten, kijk dan naar je haren. Zelfs niet zoals Fortnite, dat gaat nu verjaren. Het zegt toch van zin. Nee, is mooi. Zijn. Laat die dromen maar varen. Noah is weer lui, hij gaat zelfs geen voetbal trainen. Is weer arm en kan niet steken. Dat kwam van die vlog waar je zei, oh ja, gisteren was ik een beetje moe, dus ging niet naar voetbal. Is vaak al snel verdwenen. Jouw taak is ik ga altijd naar voetbal. Ik heb maar 3 keer training geskipt of zo. Laatste 4 jaar. Dat je weer strijkelt, beter breek je beide benen. En daar kwam ook van diezelfde vlog natuurlijk. Ja, want Noah die blijft wat waarom ninja? Iemand zoals jij, die wordt nooit supergoed in de voornaam. Zoals jij, die wordt nooit hoog begaafd. Het feit dat ik je heb gemaakt. Jammer dat jij dat soort dingen dan begraaft. Dan snap ik het echt niet meer. Waarom ben jij dan nu verslaafd? Hij gaat van heel hulpvaardig naar heel motorhelm. Fortnite is niet creditwaardig. Smoesjes zijn niet geloofwaardig. Mensen zoals jij, die zijn niet zo aardig. Je eigen video's die zijn niet zo vaardig. Woorden zoals dom en heel autistisch. Ja, heel leuk, heel aardig. Maar kleine Noah-tjes... Maar kleine Noah-tjes, stoere mensen... Die vragen Frodo waardig. Die vragen Frodo waardig. Welk cijfer krijgt deze? Nou, deze was eigenlijk wel mooi. Deze krijgt wel gewoon een 8. Nou ja. Deze was ook meest waar. Een soort van. Ja, ja, ja. En dit waren alle kut-districts over jou. Ja, ik heb best wel veel liedjes gemaakt. Ja, hier kun je er nog eens in aanklikken. Deze was wel heel bekend geworden. Ja, ja, deze is 2800, maar twee daarna, die is 3700 keer bekeken. Hier, als je gaat naar het meest populair, dan komt daar de potgronddis. Hek. Oh ja. Oh. Die is nog meer bekeken. 3700 keer. Maar deze was ook niet slecht. Deze was echt best wel lekker. Dankjewel. Ja, stond centraal. Maar ik volwassenen doe eens wat slims.
Mantopia is een PC-versie van de Sims. Vroeger was het slim, toen deed je nog kinderen, dat leefde wel views, maar jij vond het stom. GameStop was niet eens je eigen kanaal, je wilde gamer in je team, maar hij vond je niet speciaal. Heb je de reactievideo van hem hier wel eens gezien? Volgens mij wel. Sasja van David is er niet zwaar. Zoals David vond je een grapje heel lustig en koffie die dronken in casino. Dat was wel waar. Nou, een paar maanden later werd je populair. David dumpte je, je was geen stagiair. Ook veranderde je in Mytopia, van de braafvoerder naar de maffia. Niet zoals een park waar je GTA verandert die in het spel met blokken. Minecraft is de enige waar je niet speelt. Die dansmoves zijn ook heerlijk. Toch was hij toch bij het begin om eruit te komen, maar Rick was zonder C. Sla nou toch geen koppen op spijkers. De helft van je liedjes zijn geschreven door kijkers. Ik zie het wel, je doet wel je best. Toch ben je het zelf die het verpest. 6 jaar geleden was Kingdom de shit. David nodigde je uit, snel werd je lid. Zelfs koning van Medusa bleef je niet lang. Nu is het Stefan, die is niet bang. Ook al ben je raar, ik ben wel weer klaar. Dus wees niet meer blij met Stefan erbij. Eén ding moet je weten, je moet je zien... Grappig is ook hoe deze diss-track zo bekend is geworden. Is doordat ik eerst ging zeggen tegen hem van... Yo, ik heb een diss-track over je gemaakt. Wil je daarop reageren? En toen zei hij van... Oké, ging hij hem opzoeken, maar ik had hem nog helemaal niet gemaakt. Dus zei hij... Waar staat hij dan? Zei ik, volgens mij niet. Dus ik een dag later had ik hem wel gemaakt. Hier, kijk, daar is hij. Heeft goed gereageerd. Waar staat die andere nou? Die andere, dat stukje later. Hier, iets omhoog. Nog iets omhoog? Daar, dagelijkse reken op. Duidelijk dat je wel iets kan, al was je kanaal nooit zo goed zonder Stefan. Was je kanaal nooit zo goed zonder Stefan. Ben jij een fanboy van Stefan of zo? Want dit klopt niet helemaal, maar Stefan is wel een goede toevoeging, dat zeker. Maar hij noemde mij de hele video lang haar man Frodo. Jullie dachten er goed af te komen met een GameStop diss-track? Maar goed, zie ik jou op D&D wel lijken. Dagelijks geen fun en team al op bij mijn vier. Gingen ze nog discussiëren over wie de slimme, de domme, de vader en de team was. Skeer. Oh ja, hij had een vriendin van 2 jaar jonger. Die heeft hij volgens mij nog steeds in de naam. Daar ging toen ook over dissen en toen werd hij boos in de reactie. Hij wordt oprecht boos. Ja, dat was wel echt... Normaal vind ik het altijd stom. Bij diss-tracks, ik durf altijd er nooit volledig voor te gaan. En dit was één zo'n lijn. Als ik echt diss-tracks zou maken, zou ik volledig vol stoppen met dit soort lijns. Ja, dat was spannend, hè. Best wel mooi. Yo, bedankt voor het kijken naar Frodo reageert met Noah Sandbrink. Promoot even je Instagram. Ja, moet ik er weer bij pakken. Dan doen we dat. Riffelstreepje, schuine streepje. En nog steeds dezelfde naam. Oh. Ik heb nog steeds dezelfde naam. Ik ga hem ook niet veranderen. Nee, je staat op dit. Oké, het is nog steeds kleine Noahtje. Met een riffelstreepje ertussen, een laagstreepje. Hij stelt niet scherp. Stel scherp. Hij stelt niet scherp. Je kan me herkennen aan de profielfoto waar ik mijn Lidl sok aan heb en mijn Lidl shirt. Oké, ga je nu nog een freestyle doen? Dan laten we het hierbij.